Henk Schrijver geeft ons vandaag uitleg over zijn unieke systeem voor vochtbestrijding. Dit systeem is zowel toepasbaar bij nieuwbouw als bestaande bouw en zorgt ervoor dat het vocht op natuurlijke wijze wordt afgevoerd. Een aantal jaar geleden heeft u een uniek systeem ontwikkeld wat op een natuurlijke manier vocht afdrijft. Kunt u kort vertellen hoe dat systeem precies werkt? Dat systeem werkt op lucht- en op temperatuurverschil. Temperatuurverschil, want vocht gaat naar koud toe. Vocht zoekt altijd de koudste plaats op. Ja, dat klopt. Het gaat om verschillende elementen die in de muur geplaatst worden. En op welke manier worden die in die muur geplaatst? Die worden op 30 centimeter boven maaiveld worden ze in de gevel aangebracht. En er worden 2,2 per lopende meter muur geplaatst. En waarom op die hoogte? Die hoogte is bepalend geweest voor vocht gaat altijd daar naartoe wat het koudste is. En de onderkant van de muur is het kouder dan bovenin. Want wij produceren 4 tot 5 liter per persoon per dag aan vocht. Waarvan 1/3 gaat door ventilatie naar buiten en 2/3 gaat door de muur naar buiten toe. En het ventilatieprobleem wordt steeds groter omdat de woningen tegenwoordig zo goed geïsoleerd zijn. Ja, de woningen worden tegenwoordig heel goed gebouwd. Maar omdat ze dus zuiver goed gebouwd worden en goed geïsoleerd worden, kan ons leefvocht moeilijker het huis uit. Bij een nieuwbouwwoning wordt het systeem dus meteen meegemetseld. Hoe gaat dat bij een bestaande woning? Bij een bestaande woning wordt de gaten geboord en dan worden de elementen geplaatst. Zolang die muur overeind staat, blijft het systeem zitten en dan werkt het systeem ook. Ook bij nieuwbouwhuizen wordt het dus tijdens de bouw al geïmplementeerd. Ja, zoals we hier kunnen zien, in dit huis is gelijktijdig met de nieuwbouw meegenomen. En de luchtvochtigheid binnen in huis, de RV noemen wij dat, die blijft dus 100% in orde. En hoe lang duurt het voordat het systeem in de woning zit? Hoeveel dagen bent u daarmee bezig? Deze woning waar we hiervoor staan, hebben wij voor de tijdsduur van 2 dagen geweest, ja ongeveer. Dus het gaat relatief snel. Het gaat heel snel, ja. De elementen zelf, hoe werken die nou precies? Er komt een situatie waarin meer koude lucht op die plek zit, waardoor het vocht daar naartoe trekt? Ja, die temperatuurverschil waar zo'n element komt te zitten, krijg je een temperatuurverschil van ongeveer 1 graad. Die 1 graad is precies exact voldoende om ons leefvocht daar naartoe te trekken. Dan zou je denken dat je dus een natte plek op de muur gaat krijgen, omdat we dus specifiek een koude brug in die muur maken. Maar die koude brug hebben we nodig om het vocht naar zich toe te trekken. Ik heb inmiddels aan meer dan 40.000 huizen in Nederland gedaan. Maar de eerste natte plek moet ik nog tegenkomen. Dat gebeurt gewoon niet. En waarom niet? Omdat één element die heeft een afvoercapaciteit van 266 cc voor ja, per 24 uur. Dus meer dan 1/4 liter kan één element op vocht onttrekken uit de muur. Dus dat betekent dat je dus een onherroepelijke, droog klimaat binnen gaat krijgen. Dus je ziet geen vocht uit de elementen stromen bijvoorbeeld? Nee, dat kun je dus niet zien, want dat verdwijnt gewoon in de buitenlucht. Meneer Den Hartog, u woont in dit prachtige monumentale pand. U bent hier zelfs geboren. Ja, inderdaad. Ik ben hier geboren in 1948. En altijd woonachtig geweest ook hier. U heeft in de loop der jaren wat vochtproblemen hier in de woning gehad. Hoe zag dat eruit? Wat gebeurde er? We hadden vroeger dus last, als je hier dus binnenkwam bij wijze van spreken en de deuren hadden enige dagen misschien dichtgezeten of weinig open geweest, had je last van stank, vocht, behang kwam van de muur af. We gingen gewoon loszitten en toen kwam het schrijversysteem. En dat is hier hoeveel jaar geleden al in de wanden gezet? Dat is er ingezet in 1976. Ik dacht dat er 5 of 36 jaar in zat. En dat bevalt goed? Het is echt een stuk droger geworden? Ja, het is echt, het is droog. Het is gewoon droog. Het ruikt ook niet meer. Het is, naar mijn idee functioneert het goed. Door het plaatsen van die koude ruimtes, wordt daardoor de woning kouder en moet er dan ook meer gestookt worden? Nee, dat is absoluut het tegenovergestelde, is waar. Kijk, het is zo dat de muren, natte muren die dus vochtig zijn, die hebben een mindere isolatiewaarde als muren die droog zijn. En met ons systeem worden die muren 100% droog getrokken. Dus de isolatiewaarde gaat heel duidelijk omhoog. Dus die mensen hoeven minder te stoken. U woont in deze prachtige woning. Er is een uitgebreide renovatie geweest en toen is ook dit systeem voor vochtbestrijding toegepast. Hoe bevalt dat? Ja, tot nu toe echt uitstekend. Ja, mogen niet moppen. Want hoe groot waren de vochtproblemen in dit huis? Vooral die muur was het allerergst. Echt gewoon, als je erop klopte, dan dat voelde je gewoon. Echt, het brokkelde gewoon af. En hoe zijn jullie bij dit systeem terechtgekomen? Waarom de keuze voor dit systeem? Advertentie in de Telegraaf. Daarop gereageerd.
een snelle reactie gehad, offerte. En toen gelijk een beslissing genomen. We hebben het dan nu over woningen, maar dit systeem is natuurlijk toepasbaar op kantoorgebouwen, scholen. Kerken, molens, gemeentehuizen. We hebben inmiddels 40.000 projecten in Nederland gedaan.